Zoof is naar mijn idee een vrouw die heel veel raakvlakken heeft met heel veel vrouwen in dit soort situaties. Misschien ook zelfs wel mannen. Ze is een mid-40er, laten we het daarop houden. Die een gezin heeft, kinderen, een echtgenoot, een hele liefdevolle relatie. Maar ze zijn al heel lang samen. En dan gaat de klad er toch een beetje in zitten. Casper is de man van Zoof. En die een drukke baan heeft en eigenlijk besluit om die drukke baan aan de wilgen te hangen en zich wat meer op thuis te focussen. Maar ja, het is ook iemand die heel moeilijk stil kan zitten. Dus ja, al gauw weer nieuwe plannen heeft. Ja, maar dan is Winston daar. Opeens, ja, is Winston Post daar. Nou, je zou verminderen, toch? dat is helemaal niet erg. Ja, dat is de rol die in de film door Dan Carity wordt gespeeld. Bij ons is dat Winston, want die heeft daadwerkelijk, hij speelt toch zichzelf. Hij ziet in Zoof iemand die gewoon echt heel gepassioneerd is over eten en over koken. En dat is hun klik. Dat is leuk aan deze musical, dat er natuurlijk allerlei sporters betrokken zijn. Die eigenlijk de rol van de flirt, de minnares van Casper spelen. Hier is bij ons in Limburg is dat Dominique Bloodworth. In ieder geval deze week. Volgende week komt Leontien van Moorsel, die komt ook nog een aantal dagen. Dus er zat de hele familie van Dominique in de zaal. Ja, dat geeft voor ons een extra toevoeging, omdat je elke keer iemand anders voor je neus hebt staan. Zij spelen dan de rol van Chantal uit de film, dus ze spelen ook gewoon echt zichzelf. Zij, ja, is hier dan toevallig en Casper, mijn man, die ziet haar toevallig en nou, daar ontstaat dan een klik. Scripttechnisch gezien lijkt het heel erg op de film, maar ik weet zeker als je naar de musical komt dat je de film ook wel weer snel vergeten bent, omdat het zo'n andere vorm is. En dat is eigenlijk het goede van deze musical, vind ik. Het verhaal van Zoof blijft overeind, maar de vorm met de liedjes en de live band, het publiek eromheen, hapjes die geserveerd worden. Ik denk dat het een hele leuke beleving is. Ik speel als verleider verleidster van de man van Zoof. Ja, het was wel heel spannend de eerste keer gisteren, maar ja, nu is de kop is eraf, dus ja, dat geeft ook wel een beetje rust dat het gewoon goed gaat en dat ik weet wat ik moet doen. Dus ja, nu vind ik het wel gewoon heel erg leuk en kan ik ook genieten om op het podium te staan en mijn teksten echt gewoon uit volle borst te zeggen. Ja, het is natuurlijk een hele nieuwe ervaring, maar het is op zich wel te vergelijken met voetbal. De eerste keer is waarschijnlijk heel spannend omdat je dus nieuwe dingen doet, maar ja, uit je comfortzone, dus dat brengt ook weer heel veel zenuwen met zich mee. Maar uiteindelijk, ja, als je het dan 1 keer gedaan hebt en dat je weet wat je moet doen en dan nog gewoon volle bak ervoor gaat en ja, gewoon probeer niet te veel na te denken, gewoon doen, dan komt het op zich wel goed. Ja, wij spelen tot en met 6 januari hier in Heerlen en er zijn nog kaartjes, maar je moet er wel snel bij zijn. Want het gaat heel goed en het zijn hele leuke avonden. Dus als je de tijd hebt, kom zeker kijken. Ik speel maar 4 dagen en ik heb al 1 dag erop zitten. Dus kom zo snel mogelijk naar Heerlen toe om de musical te zien. En ik doe natuurlijk mijn uiterste best om mijn beste performance op de planken te zetten. Lieve mensen, kom kijken, zou ik zeggen. Het is een heel leuk theater. Volgens mij hebben we best een leuke voorstelling, als ik dat zo zelf mag zeggen, met alle mensen. We hebben een live band, 4 man sterk. En je hebt de kans om op het podium te zitten, wat uniek is in musicalland. Je krijgt hapjes, lekkere hapjes ook nog. Dus kom kijken, tot en met 6 januari staan we in Heerlen.